Het is maandag. Goedenavond, beste kijkers van de Happy Station. Apinti, kanaal 10.1. Mijn naam is Patrick en voor deze editie ben ik uw presentator. Ook vanavond hebben we een heel interessante topic onder uw aandacht te brengen. De topic voor vanavond is signalen van suïcidale gedachten herkennen en hulp inschakelen. En hiervoor hebben we uiteraard een nieuwe studiogast in ons midden. Als iemand aan zelfmoord denkt, is er sprake van wanhoop, pijn en grote problemen. Daarnaast is er vaak nog iets aan de hand. Zelfmoordgedachten kunnen zichzelf namelijk versterken en vermenigvuldigen. Laten we even gaan kijken naar een promo van Mind Matters Foundation Suriname. En dan zijn we zo bij u terug. Welkom terug, kijkers. U volgt To The Point op deze maandagavond via kanaal 10.1. Aan het begin van deze nieuwe editie heb ik reeds de topic doorgegeven. Maar om het weer even in het kort onder uw aandacht te brengen. Signalen van suïcidale gedachten herkennen en hulp inschakelen. Dat is de topic voor vanavond. En hiervoor hebben we uitgenodigd de founder van Mind Matters Foundation Suriname, mevrouw Eva Stro. Van huis uit is ze ook psycholoog. Hoe gaat het met u? Ja, goed hoor, dank u wel. Fijn dat u meewerkt aan dit vraaggesprek. Ja, natuurlijk. Ja, en u bent de founder van deze organisatie. Om even weer terug te gaan in de tijd. Hoe is deze organisatie ontstaan? Ja, nou, inderdaad een hele goede vraag. Ik ben nu 9 jaar in Suriname en ook al vanaf het begin betrokken bij de Vereniging van Psychologen en Orthopedagogen. En ook werkzaam in het veld. En toen zagen we dat er toch wel, dat suïcide gewoon een heel, helaas heel veel voorkomt in Suriname. Zo staat Suriname ook op nummer 5 van de wereld, hè, met de landen van de meeste suïcides. Dus dat is ontzettend veel. Dus dat betekent dat het relatief gezien heel veel voorkomt hier. Dus toen vonden wij het natuurlijk belangrijk om daar iets tegen te doen. En zo is Mind Matters Foundation Suriname ontstaan, waarmee we proberen meer awareness te creëren, trainingen te geven en zo toch suïcides terug te dringen. Hoe vinden de trainingen plaats? Trekken jullie erop uit naar scholen, organisaties? Het is een beetje nu vraag en aanbod. Okay. Wat iemand wil, wat een organisatie wil, dat kunnen we leveren. We hebben bijvoorbeeld verschillende gatekeepers trainingen gedaan. Bij bijvoorbeeld de eerste hulp van AZ. Of bij, we hebben ook ervaringsdeskundigen getraind daarin. Zodat zij leren signaleren. Of eigenlijk de signalen leren kennen, hè, waar we het ook al over gaan hebben. Zo'n beetje de first liners. Precies, want als die al meer mensen kunnen herkennen met suïcidegedachten, kunnen ze ook al eerste hulp bieden, daarvoor. Ja. En dan kan iemand al erg goed mee geholpen zijn. En we zijn ook bezig met fondsen aanvragen, dus in de hoop dat we alleen maar meer mensen kunnen trainen. Dan willen we ook docenten trainen, de politie als ze daar open voor staan. Zodat toch al inderdaad die first liners allemaal meer kennis krijgen om toch de signalen te herkennen. Ja. In het filmpje van daarnet hebben we een
een indicatie gehad van wat er allemaal is te vinden op de site van de organisatie. Maar daarover gaan we zo meteen van gedachten wisselen. Wat is suïcide? Ja, suïcide is, nou ja, eigenlijk is het einde aan je eigen leven maken. Suïcide gedachten ontstaan door een samenloop van factoren. Mensen denken vaak het is één factor. We zien vaak in de media, ja, iemands relatie ging uit en dat is de reden geweest. Dat is nooit alleen de reden. Het is misschien de druppel die de emmer doet overlopen. Ja. Maar iemand heeft eigenlijk al heel lang sombere gedachten. En dat komt al door hoe iemand zijn genetische grondslag is. Dus hoe zijn we geboren? Hoe zijn we opgevoed? Hebben we geleerd om over onze emoties te praten of niet? Wie hebben we allemaal om ons heen? Kunnen we goed met stress omgaan of niet? En zo zijn er al allemaal verschillende factoren die ervoor zorgen of ik dus bijvoorbeeld met een relatiebreuk kan dealen of met financiële problemen. Dus eigenlijk al die factoren zorgen ervoor dat iemand suïcide gedachten kan hebben. En iemand met suïcide gedachten, als het heel ernstig wordt, dan komt iemand in een tunnelvisie. En die denkt dan dat suïcide de enige oplossing is voor de problemen. Ja. Waardoor iemand ook geen andere mogelijkheden meer ziet. Dus daarom is het ook al heel goed als mensen dan wel in gesprek gaan. Maar dan kan het dus leiden tot suïcide. Ja, goed dat u dit zo uitlegt, zodat onze kijkers ook snappen waar het over gaat. Want het kan zich overal, het kan overal plaatsvinden, zonder dat je het in de gaten hebt. Hier in Suriname, in vergelijking met andere landen, is het zo dat het nog vrij een taboe is, dat men bang is om over bepaalde onderwerpen te praten, terwijl dat juist goed is om te weten waarvoor je staat en op welke manier er hulp en aandacht aangeboden kan worden. Hoe kun je een suïcidaal persoon herkennen? Wat zijn de signalen? We zien dat er vaak dus wel meerdere signalen vooraf zijn geweest. Het kunnen heel veel verschillende signalen zijn. Het kan zijn dat iemand het verlies van interesse heeft. Dus iets wat iemand vroeger geweldig vond om te doen. Dat iemand dat nu niet meer leuk vindt. En het is niet omdat hij iets anders leuk vindt, maar dat hij gewoon nergens meer plezier in heeft. Een verandering in stemming. Iemand kan juist heel erg teruggetrokken zijn of niet meer met vrienden willen afspreken. Ook een verandering in eet- of slaappatroon. Maar wat we ook wel vaak zien is dat mensen gewoon eigenlijk duidelijk iets zeggen van ik zie het niet meer zitten of ik denk vaak aan de dood. Of ik ben jullie toch allemaal maar tot last. Zulke uitingen, die moeten we ook allemaal serieus nemen. Want we zien ook dat mensen daarna echt suïcide hebben gepleegd. Dus als iemand zoiets doet, want sommige mensen denken misschien ook, oh, die praat maar wat. Ja, het is een grap. Ja, het is een grap of die wil aandacht. Neem het altijd serieus, want we zien dus helaas dat ook mensen die dat hebben gezegd wel suïcide hebben gepleegd. Om even te blijven bij het serieuze waar hij het over heeft, dat wanneer mensen bepaalde opmerkingen maken, u heeft daar net wat voorbeelden aangegeven. Maar in het extreemste geval, als de persoon toch wel tot die daad wil overgaan. U heeft de signalen iets gegeven waar je op moet letten. Maar wat als er geen signalen zijn? Hoe reageer je? Wat doe je dan in dat geval? Als iemand dan wel een einde aan zijn leven wil maken? Het is altijd goed om gewoon in gesprek te gaan. Want wat u al eerder zegt, vaak zijn we hier niet gewend om over onze emoties te praten. Dus misschien heeft iemand dat ook nog nooit gedaan. Dus als dan, als iemand zoveel sombere gedachten heeft en iemand vraagt maar wat is er aan de hand? Kan ik je ergens mee helpen? Of kan ik naar je luisteren? Dan kan het voor iemand al een hulp zijn, omdat het praten is al een tool op zich. Dat kan dan helpen om die emoties een beetje te uiten, om het te verlichten, om het wat meer op orde te krijgen. Want we weten zelf, we kunnen heel lang in ons hoofd blijven zitten. Dan wordt het vaak alleen maar erger, want we maken het allemaal veel zwaarder. Terwijl als we met iemand erover kunnen praten en een beetje kunnen sparren,
dan kan het al heel erg veel helpen. En iemand kan dan ook natuurlijk nog verwijzen naar de juiste hulp. En misschien zijn mensen soms bang om het gesprek aan te gaan. Dat iemand denkt, maar ik ben niet opgeleid. Het is helemaal niet erg. Vraag gewoon hoe het gaat. En daarom hebben we op onze website ook superveel informatie waar nu iedereen zo bij kan. Ja, ja. Al is het alleen maar dat je even vraagt hoe het gaat en naar onze website verwijst. Of zelf even snel gaat lezen wat je kan zeggen. We hebben letterlijk zinnetjes staan die iemand kan zeggen. Ja, dan kan het al heel erg helpen. Want als iemand uit die tunnelvisie is, dan kan iemand zelf ook weer beter nadenken. En denken, oh ja, misschien kan ik dit nog proberen. Ja, ja. Beste kijkers en luisteraars, wij zitten hier. En de topic voor vanavond is signalen van suïcidale gedachten herkennen en hulp inschakelen. Maar we zijn live via Facebook en YouTube te volgen. U kunt daaronder ook een comment of een reactie plaatsen. Misschien heeft u een vraag met betrekking tot het onderwerp. Laat het ons weten. Ik ga even hier verder met onze gast, mevrouw Eva Stroo. Zij is psycholoog van huis uit en ook de founder van Mind Matters Foundation Suriname. Volgens het WHO, World Health Organization, sterven er elk jaar meer dan 700.000 mensen aan zelfmoord. Dit betekent dat er elke 40 seconden iemand zich het leven ontneemt. Ook volgens data van het WHO zijn er voor elke zelfmoord meer dan 20 zelfmoordpogingen. Dat is best wel ernstig en zorgwekkend, mevrouw Stroo. Ja, absoluut. Dat is ontzettend veel. Ja, we zien dat in Suriname het ook van wat geregistreerd is 130 personen per jaar zijn. En dat er 600 pogingen per jaar zijn. Maar dat zullen er nog veel meer zijn, want dat zijn de pogingen die natuurlijk terechtkomen in het ziekenhuis. Dus er zijn ook nog allemaal pogingen die gedaan worden als mensen zich snijden of pillen innemen, maar gewoon thuis zijn en nou ja, het wel overleven gelukkig. Ja, ja. Dus zo zien we dat het eigenlijk waarschijnlijk nog veel meer is. Het onderwerp van vanavond is breed, maar we willen ons voornamelijk concentreren op het inschakelen van hulp. Mensen die in een eigen cirkel beland zijn, hoe je ze daaruit kan helpen met professionele hulp. De foundation biedt die mogelijkheden aan mensen. Nu weet ik ook dat er verschillende maatschappelijke organisaties zijn in ons land. Zijn er samenwerkingen en ook met de overheid en de private sector? Nou, we hebben verschillende samenwerkingen waarvoor we voor projecten doen. We hebben met de Rotary een project gedaan waarbij we een grote social media campagne hebben gedaan. We hebben in februari met Optiek Ninon een hele leuke campagne gedaan. Waarbij nou, zij een gedeelte aan onze stichting doneren van een lijn. En wij daarbij, nou, er waren medewerkers van Mind Matters in de winkels die de gesprekken aangingen met iedereen over mental health, om zo ook het onderwerp nou ja, meer ter sprake te laten komen. Nou, u noemde de overheid, ja, dat blijft soms een lastig punt. Als psychologen worden we nou ja, zo goed als niet vergoed door de verzekeringsmaatschappijen. Wat zouden we daarin moeten veranderen? Ja, dat we wel volledig natuurlijk de vergoeding krijgen. Want nu doen wij dus met de stichting ook heel veel aan awareness. We staan bijvoorbeeld op verschillende outreachdagen en mensen willen wel. Er wordt wel vaak gezegd, oh, in Suriname praten we niet. Maar als wij de mogelijkheid bieden, als wij naar de mensen toe gaan, dan zien we dat ze wel heel graag hun verhaal willen doen. Ja, ja. Dus dan is het natuurlijk heel zuur als iemand in behandeling wil, maar die kan het niet betalen. En dat is zo zonde, want dan blijft het alsnog stagneren. Want we willen heel graag helpen, maar ja. Dus ja, best case scenario is natuurlijk dat psychologen wel volledig vergoed worden. Zodat als iemand het al durft om hulp te vragen, wat super is, dat hij het wel moet kunnen krijgen. Ja. Er is een verschil tussen een psycholoog en psychiater. Kunt u ons dat verschil uitleggen? Ja, zeker. Een psychiater heeft echt geneeskunde gestudeerd, dus die is opgeleid tot arts. En heeft zich daarna gespecialiseerd in de psychiatrie. Die mogen ook medicatie voorschrijven. En een psycholoog die doet echt aan gesprekstherapie.
Dus die doet bijvoorbeeld uitgebreide traumaverwerking. En die kan bijvoorbeeld helpen van, nou, hoe zitten de gedachten in elkaar, de gedachtenpatronen? Ja. Kunnen we dat misschien anders doen, waardoor iemand minder vaak sombere gedachten krijgt? Van hoe kunnen we de persoon bijvoorbeeld leren om anders om te gaan met stressvolle gebeurtenissen, zodat bij een volgende gebeurtenis, ja, iemand er beter mee om kan gaan en zich niet zo somber hoeft te voelen of niet zo hulpeloos? Want dat is wat we nu vaak zien met suïcide. Denkt u, oh, ik kom er niet uit, er is geen uitweg meer. Dus dan is zelfmoord de enige uitweg, terwijl dat zeker niet zo hoeft te zijn. Ja, want stress kan in deze een hele belangrijke factor zijn, waardoor mensen uitzichtloos raken en denken van, als dit het is, dan hoeft het voor mij niet. Terwijl het meer is dan dat. Je kan altijd uit je situatie stappen, maar het op zoek gaan naar die begeleiding en hulp is in deze heel erg belangrijk. Ja, zeker. Ja, absoluut. Dat is hartstikke belangrijk. En dat kan natuurlijk dus in eerste instantie al bij vrienden of gewoon iemand die we kunnen vertrouwen. Misschien is er een vertrouwenspersoon op het werk of op een school. Want we zien ook dat veel jongeren nu helaas meer last krijgen van zelfmoordgedachtes. Daarnaast is onze website of social media, als iemand misschien niet durft te praten, dat is ook oké. Okay. Ja. Dan is onze website dus een goede mogelijkheid om alleen en in stilte zo toch tips op te doen. We hebben ook allemaal gratis apps daar staan die iedereen kan downloaden. Ja. Wat ook kan helpen. Fantastisch hoor. Ja. Ja, dus dat is heel fijn. En anders via de website van de SVPO, de Vereniging van Psychologen en Orthopedagogen, kan iemand wel een behandelaar uitzoeken. Zijn er verbale signalen die kunnen duiden op zelfmoordgedachten? Ja, zeker. We zien wel vaak dat iemand echt zegt van, ik wil er een einde aan maken, of ik zie het niet meer zitten, of mijn leven is niks meer waard, of mijn leven heeft geen zin. Of ik ben een last tot anderen. We zien vaak als iemand dat zegt, dat het een groot risico is voor zelfmoord. Ja, ja. Dus dat moeten we echt wel ten alle tijde serieus nemen. Ja. We hebben het aan het begin gehad over de signalen. Hoe kun je herkennen als iemand met die gedachten leeft? Het is niet aan leeftijd gebonden, maar als je zo als psycholoog met mensen hierover praat, wat zijn de reacties en hoe speelt u als psycholoog daarop in? Helaas is het inderdaad niet aan leeftijd gebonden, want we zien dat nu ook heel veel jongeren, dat daar de zelfmoorden toenemen. Dus dat is eigenlijk heel triest, want we denken vaak, nou ja, misschien als iemand ouder is en die ziet het leven niet meer zitten, maar jongeren nu ook, terwijl zij nog zoveel voor zich hebben. En er kan dus nog zoveel veranderen. Dus we spelen er vaak op in door te kijken, ja, wat is de oorzaak bij iemand? Welke factoren spelen mee? En bij ouderen is dat natuurlijk weer net iets anders dan bij jongeren. Dus dan kijken we eigenlijk naar die oorzaken en dan gaan we daarop inspelen. Maar het is wel belangrijk dat iemand dat toekomstperspectief houdt. Want dat is wel een van de risicofactoren nu helaas in ons land door de financiële situatie. En dat is heel zuur, maar het is wel belangrijk om dan toch met iemand te kijken wat kan wel. Ja. Zelf heb ik jarenlang jeugdwerk gedaan. En ik heb altijd, ik zou niet zeggen dat ik in de verdediging ga voor jongeren, maar iemand zei me laatst van, Patrick, het is goed dat we luisteren naar jongeren. Wat gaat er in hun om? Als ze een bepaald gedrag vertonen of als ze bepaalde uitspraken doen, er schuilt veel meer daarachter. En soms is het zo dat je ze gelijk oordeelt en zegt van, hey, je mag niet zo praten, je mag niet zo reageren. Maar het is een factor op zich. Hoe belangrijk is het dat maatschappelijke groepen, de psychologen, de overheid, dat we heel serieus hiernaar gaan kijken en gaan zoeken naar oplossingsmodellen om het te voorkomen. Dat jongeren die in een bepaalde circuit zijn, in een cirkel zijn, om ze daaruit te halen. Het schrijven van prachtige programma's om jongeren in te laten participeren is één. Maar het echt aandacht schenken aan die jongeren voor wie ze zijn,
Dat is heel erg belangrijk. Hoe zou de psycholoog daarop kunnen inspelen? Ja, nou, dat is zeker heel belangrijk. Ik denk ook, er is nu toevallig, het was deze week in het nieuws door UNICEF. Komt er wel een programma op scholen? Ook met Kinky Dinky? Ja, precies. Met een kinderpsycholoog is daaraan verbonden. Dus dat is super fijn. Want ik denk dat dat psycholoog of dat eigenlijk docenten dat al zouden moeten doen. Of ouders natuurlijk. Het begint bij de jongeren. Dus als zij al meer leren over mental health, over goed voor onszelf zorgen, over gezonde denkpatronen aanleren. Als ze daar al allemaal tips en trucs voor krijgen op jonge leeftijd, dan nemen ze dat natuurlijk gewoon mee hun hele leven. Dus ik denk dat het superbelangrijk is dat we daar beginnen. Omdat ze dan al de tegenslagen van het leven beter aankunnen. Ja. Is de foundation bereid om, als er een beroep wordt gedaan, om de leerkrachten, de docenten die voor een groot deel van de dag met de student bezig is behalve het geven van les en stof. Maar als docent ga je af en toe ook gesprekken aan met hun. Dat vanuit uw foundations er skills worden bijgebracht, adviezen worden bijgebracht op hoe je op bepaalde zaken en onderwerpen kunt inspelen. Ja, zeker. Dat is ook absoluut het plan. We hebben vorig jaar ook op de jongerenbeurs gestaan van het ministerie van Onderwijs. En toen kregen ook veel docenten die inderdaad daar vraag naar hadden. Okay. En er lopen nu verschillende fondsaanvragen waarbij we dat plan hebben neergelegd. Ja, ja. Dus we hopen natuurlijk dat we minstens één van die fondsen kunnen krijgen, zodat we dan de training kunnen aanbieden. Dus, want dat is wel ons doel, want we denken dat we zo meerdere mensen kunnen bereiken als de docenten de skills hebben. Dan kunnen zij al het weer uitsmeren op al hun leerlingen. Ja. En zij kunnen alle leerlingen signaleren en al wat tips en tools bieden. Ja. Dus dat is zeker het plan. Zeker weten. Ja. Zijn er bij dit onderwerp do's en don'ts bij het praten over zelfmoord? Want als je, u bent in uw vak bent u gespecialiseerd. U bent psycholoog van huis uit. U weet hoe u daarop kan inspelen, maar de mensen die daarin niet professioneel zijn opgeleid, wat zijn de do's en don'ts bij het praten over zelfmoord? Ja, als eerste moeten mensen niet bang zijn, want ga gewoon het gesprek aan. Ja. Dat is het allerbelangrijkste. En als u dan een keer iets stoms zegt, dat kan gebeuren, maar liever praat er wel over, dan is in ieder geval het gesprek al open. En dan weet iemand ook, misschien wil die niet op dat moment praten, maar dan misschien op een ander moment, maar dan weet iemand wel, ik kan diegene bellen. Als een doel is, ga gewoon het gesprek aan, maakt niet echt uit wat je zegt. Maar we willen wel altijd adviseren om dus eigenlijk geen advies te geven. Stel gewoon eigenlijk veel vragen. Want met advies weten we het altijd zelf. Dan is het misschien net niet passend. Of als ik zeg, u moet nu een programma zo presenteren, dan gaat u waarschijnlijk denken, nou, wat heb jij daarvoor verstand van? En terecht. Dus dan gaat het niet werken. En dat is hetzelfde met als ik ga zeggen hoe iemand zijn problemen moet oplossen. We moeten eigenlijk veel vragen stellen, zodat iemand zelf kan nadenken. En op onze website staan ook de do's en don'ts. Dus iemand kan het daar ook nog even nalezen. Maar dus echt adviseren van je moet nu dit doen, dat werkt vaak niet echt. Want dan gaat iemand sneller in de weerstand. Als ik goed naar u luister, dan is het luisteren naar anderen het belangrijke in deze. Want vaak genoeg willen mensen adviseren van doe het zo, doe het op deze manier. Maar jij bent op dat moment een klankbord. Is het niet belangrijk dat je luistert naar de persoon? Ja. Want misschien wil de persoon op dat moment gewoon iemand om mee te praten. Daarom. En we zijn vaak geneigd. Iedereen is als mens geneigd om gelijk te zeggen, oh, maar je moet even dit doen of je moet die bellen, die gaat je helpen. Ja. Maar iemand wil inderdaad vaak gewoon zijn verhaal doen. En die is al heel blij dat hij het kan doen. Dus dat heeft al heel veel waarde. Dus dat is inderdaad heel belangrijk. En als iemand dan wel zelf vraagt, wat denk jij dat ik kan doen? Dan kan u wel zeggen, ik zou dit doen of misschien kan dit helpen. Maar niet vanuit onszelf gelijk alle tips erop gooien. Want dan kan iemand snel in de verdediging gaan en denken, ja, maar zo is mijn situatie eigenlijk niet helemaal. Het kan afrechts werken. Precies. Ja. Dus dat liever. Ja. En ook geen redenen bedenken
van wat we ook wel horen van... ja, maar je hebt kinderen, dus je moet het niet doen, bijvoorbeeld. Want iemand voelt dat waarschijnlijk op dat moment niet zo. Ja. Anders had hij dat zelf wel aangegeven. Ja. Ja. Dus het heeft ook geen zin om allemaal redenen te bedenken voor die persoon. Want ieder mens is anders, iedereen denkt anders. Dus we weten nooit, we kunnen nooit invullen voor een ander wat iemand zijn reden is om te leven. Dus dat kunnen we wel vragen. Wat is voor jou een reden? Wat heeft je altijd op de been gehouden? Dan komt vanzelf die reden er wel uit. Ja, maar dat hoeft niet te zijn van wat ik vind. Ja. Of wat ik een reden vind. Ja. We hopen dat de verzekeringsmaatschappijen ook meeluisteren. Dat ze met uw oproep er serieus over gaan nadenken. Om de psychologen die serieus hierna willen gaan kijken en een bijdrage willen leveren aan de vorming van mensen en de begeleiding daarvan, dat ze hierop inspelen. We hopen het van harte. Dan wil ik mij concentreren op die website die door uw organisatie is gebouwd, is samengesteld om mensen van informatie te voorzien. Kunt u ons een beeld geven voor de mensen die nog niet zijn geweest op uw site, wat ze hierop kunnen vinden? Ja, zeker. Ja, juist omdat dus vergoedingen voor behandelingen zo lastig zijn, wilden we toen ook met de campagne met de Rotary een zo breed mogelijke informatiebron maken. Dus we hebben heel veel informatie over zelfmoord op zich en dus ook de signalen die we net bespraken. Ja. De do's en don'ts. Maar we hebben voor mensen die zelf aan zelfmoordgedachtes denken, hebben we een pagina erop staan, maar we hebben ook een pagina voor naasten. Dus misschien krijgt u een appje van een vriend of een vriendin die zegt, ja, ik zie het niet meer zitten. Dan kunt u er ook heen gaan. Ja. Dan kunt u denken, oké, wat zal ik dan nu doen? Dan kunt u daar allemaal tips op lezen. En we hebben ook een pagina voor nabestaanden, want helaas zijn er natuurlijk ook heel veel nabestaanden. Die hebben ook vaak een schuldgevoel. Want iemand denkt misschien toch, had ik toch niet iets moeten doen? Had ik niet iets kunnen doen? Diegene belde me nog een keer, had ik af moeten spreken? Die gevoelens zijn er toch, bij nabestaanden vaak, wat we vaak zien. Ja. Dus daar hebben we ook allemaal informatie op staan. En natuurlijk ook nog allemaal tips en tools. We hebben gratis apps dus staan daar die gedownload kunnen worden, die jou kunnen helpen om minder sombere gedachten te krijgen. Of dat iemand beter kan gaan slapen. Nou, dat kan allemaal heel erg bijdragen. Ja, en we hebben natuurlijk een pagina met waar kan verder hulp gevonden worden in ons land. Want de 123-lijn is nu weer in de lucht. Dus iemand kan daar wel overdag naartoe bellen. Is het helemaal 24 uur actief? Nee, het is nu, wat ik heb begrepen, van 12 tot 8 actief. Okay. Ja. Dus 12 uur 's morgens tot 8 uur 's avonds? Juist, ja. Oké. Okay. Dus het zou mooi zijn als dat natuurlijk 24 uur weer wordt. Precies, ja, precies. Dus hopelijk lukt dat weer in de toekomst. Ja. Nee, prachtig dat u deze informatie onder de aandacht wilt brengen van onze kijkers. We gaan zo meteen deze uitzending afsluiten. Maar ik wil u dan vragen, vanuit uw discipline als psycholoog, als u nog iets te melden heeft aan onze samenleving met betrekking tot dit onderwerp. En u heeft zich geconcentreerd vanavond ook op de signalen, wat ook heel erg belangrijk is. Maar wat als de signalen er niet zijn? Wat kun je doen? We hebben het ook gehad over het luisteren naar elkaar. Als psycholoog, wat adviseert u die samenleving? Nou, ga sowieso alle informatie even doornemen op onze website, dus mijnmettersuriname.com. Juist al van tevoren, niet pas als er al echt iemand voor ons staat met zelfmoordgedachten, zodat we de kennis al hebben. En we dus ook al de signalen kunnen leren vanuit onze website. Maar daarnaast zou ik echt zeggen, kijk goed om ons heen. Er zijn zoveel mensen in ons land met zelfmoordgedachten, dus kijk goed om ons heen, kijk goed naar de mensen om ons heen, bedoel ik daarmee. Vraag echt bewust aan mensen hoe het met iemand gaat en niet standaard hoe gaat het en we gaan weer door. Geef echt aandacht aan de mensen om ons heen. Dat is heel erg belangrijk. Ja, want ik denk dat we zo die signalen namelijk wel kunnen herkennen. Ja. Of dat iemand toch ineens gaat zeggen, nou eigenlijk Eva, het gaat eigenlijk helemaal niet zo goed deze weken. Dat iemand dat durft te zeggen. En daar heeft iemand wel die aandacht voor nodig of toch even dat contact. Dus ik denk dat dat heel belangrijk is, dat we goed kijken naar elkaar,
goed aandacht geven. En als we denken, hé, ik zie dat de laatste week u iets meer somber bent, of u gaat niet meer naar voetbal of zo, wat u altijd deed, dat ik toch vraag, is alles wel goed? Of is er misschien iets aan de hand? Of wilt u ergens over praten? Dat iemand toch weet, ik kan daar terecht. Ja. Dus vooral, ja, kijk goed naar elkaar om. Dat zou ik wel willen meegeven. Kijk goed naar elkaar om. Dat is de boodschap voor vanavond in deze uitzending van To The Point. Wat is het adres van uw website? MijnMetterSuriname.com. En ook onze Facebook en Instagram, MijnMetterSuriname. We posten 3 keer per week ook allemaal tips over mental health en suïcide. Dus als iemand dat volgt, dan kan iemand ook al heel veel in ieder geval tips opdoen en kennis opdoen. En ook misschien zelf de tools krijgen die iemand nodig heeft. Mevrouw Stroo, we weten dat de situatie, is het nou een maatschappelijke organisatie of de werkvloer, verschilt van thuis, het gezin. We moeten werken aan sterke gezinnen binnen onze samenleving. Hoe belangrijk is het dat er binnen het gezin met mama en papa gesproken wordt over zaken die de kinderen misschien dwars zitten? Ja, dat is superbelangrijk. Helemaal denk ik in deze tijd weer, of dat, nou ja, er zal altijd een generatiekloof zijn, maar jongeren die zijn nu zoveel op social media bezig. Ja. Misschien zijn sommige ouders nog een beetje strikt in bepaalde voorwaarden waar hun kind aan moet voldoen. Ja, tegenwoordig is er zoveel mogelijk, zowel online als offline. En willen jongeren zich misschien heel anders ontwikkelen dan misschien dat ouders willen dat ze zich gaan ontwikkelen. Is het belangrijk dat ze er wel over kunnen praten? Ja. Dus ja, daar begint het bij. Het begint echt bij de ouders. En hopelijk, ja, gaan die er echt steeds meer open voor staan, zodat een jongere zich durft te uiten in het gezin. Ja. Beste kijkers, we hebben nog steeds hier op bezoek de psycholoog en de founder van Mind Matters Foundation Suriname. Het thema voor deze aflevering was signalen van suïcidale gedachten herkennen en hulp inschakelen. Er zijn wat adviezen meegegeven vanavond van hoe je hierop kunt inspelen. De website van de foundation is ook ter beschikking. Wij willen onze gast, mevrouw Eva Stroo, heel hartelijk bedanken. En we zullen kijken in de nabije toekomst hoe we samen met meer informatie het publiek kunnen bereiken. Voor dit moment ga ik u groeten. U gaat thuis gewoon even verder met dit onderwerp binnenshuis, hierover praten. En we zijn er aanstaande woensdag weer met een nieuwe aflevering van To The Point. Een fijne kijktijd verder. Goedenavond.